onmogelijk, hè? Wie dacht, nou, hier dacht men, dat zit ongeveer wat gebeurd wijzen. Maar ja, 2009 begonnen en 2024 ben we nog steeds hier. Vaderland is de aanstichter. Eigenlijk wel, het wie toen op, voor mij wie dat een hitse Bordrock. En toen dachten we, wie een computer gekocht. Ja. En het mooie verhaal is, wie een computer gekocht en plaatsje maken. Maar wie het net met z'n beiden op het podium. Dus... Ja, ik heb daar een oorleel al gebeurd. ik let even net op, sorry. Maar dan goed, toen zeiden we met z'n appie van, wil stel alsjeblieft mij gaan op het podium op, want wie vindt het wordt eng. En zo is het eigenlijk ooit begonnen. En wie nooit dacht dat het... Dat is een leuk feitje, want Sip die moet bij de eerste optreden sowieso 4 keer op een dictie zitten. Daar begon het, hè, van zenuwen. Dus daarom hebben Plankenkoers, ik heel de plankenkoers. Wie dat een idee, die Dixie? Nou, nee, eigenlijk niet. Dat is weer ons een idee. Als je dat mega praten verstaan is, dat is de deuren, dus wie dacht de Dixie. Dat is wel leuk. Maar wist je wat het is? Dat ik gewoon 15 doelen is. Eigenlijk beseffen we hetzelfde niet eens. Dus ja, voor u is het echt wauw, weer zo van oké, 15 hier, wil je nog 15 hier trouwen, zo samen. Ik had ze na het optreden wel met de kop gepakt en ik zei fucking trots op u, dat meen ik serieus. Waar je dat ooit aan? Ja, net normaal. Dat die tent zo vol zit, dat bewijst me wel dat het best wel groot is al. Ja. Ja, dat is fantastisch. Het is hier een groot feest. En we genieten. Ik ben van God los hier. Zo nemen we dat hier. We hadden een goede baan. We doen prutten together, dus hartstikke leuk. Leuke jongetjes. Ja. Wat is het doel eerst? Wat die een van de weekend hierna? Ja, Appie, wist je dat? Wat wil je zeggen? Ik had heel huis te wijlen, want we hebben een bak water aan. Dat is eigenlijk de raar. Ik heb 50 centimeter water in de tuin. Dat is het gekste wat ik dingen heb. Ja, bij mij ook. Mijn auto die is zo vol met water. Dus die is totaal los. Maar goed, daar ben je. In het rek misschien al, maar keurig in de rip laten. Niemand gaat weer de fjotten. Lekker Top, man. super. 15 doelen is. En wat de gekste was toe van de week die je staan? Je hem interviewen.